Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl praten over actuele onderwerpen die nu van belang zijn. En met name voor de energiemarkt. En het is iedere week feest en deze week is het de aanval van de Verenigde Staten op de atoomprogramma's van Iran. Die aanval is er gekomen. En ja, dat is een escalatie van een oorlog die al was begonnen tussen Israël en Iran. En die oorlog, die escalatie, die kan enorme gevolgen hebben. Dus ja, daar zullen we het zeker over moeten gaan hebben. Zeker in connectie met de oliemarkt. Goedemorgen, Ronald. Ja, goedemorgen Tom en de kijkers. Ja, het is natuurlijk iets van wat we mogelijk hadden verwacht natuurlijk. Niemand wist het zeker. Hè. Trump had gezegd voor het weekend, het gaat 2 weken maximale bedenktijd. En waarschijnlijk ook een rookgordijn. En nog geen 24 uur later is het al zover. Ja, de grote vraag is natuurlijk, ik denk dat dat wel het allerbelangrijkste is, wat nou het effect is geweest van die bombardementen. Want ja, er wordt natuurlijk gezegd dat het succes is. Ik zag wat foto's op het internet. Nou ja, dan zie je inderdaad wel dat bovengronds alles wel weggevaagd is, mag je zeggen. Maar ondergronds weten we gewoon helemaal niet. Dus ja, dat is eigenlijk de grote vraag die nu komt. En waarom ik dat zeg, is dat ik dat ook denk dat dat de basis is waarop ehm, Iran zal reageren. Ik doe maar even een hele simpele redenering. Want stel dat er niet voldoende beschadigd is, dan heeft Iran dus op termijn, hè, ze zijn misschien een paar jaar achteruit gezet, maar hebben ze op termijn gewoon weer kans om hun atoomambities waar te maken. Dus dan zullen ze relatief, denk ik, mild optreden. Mocht het zo zijn dat alles weggebombardeerd is, nou, dan hebben ze natuurlijk helemaal niet veel te verliezen. En dan denk ik ook niet dat ze snel terugkomen op die atoomakkoord of onderhandeling, hoe je het ook wil zeggen. Onderhandeling of akkoord, we gaan we zien of het wordt. Maar waarom zou je je strikt laten controleren als je toch niks meer hebt? Dan kan je beter weer op een andere plek helemaal opnieuw beginnen. Dus ja, ik ben erg benieuwd wat eigenlijk ja, of we dat gaan horen. En dat zal bepalen dan inderdaad hoe snel en hoe actief Iran echt gaat reageren. Daar heb ik inderdaad al over geschreven en video over gemaakt. Iran heeft direct aangegeven, ach, het valt allemaal wel mee. Dat leek mij zo'n stomme reactie, want ze hadden beter kunnen zeggen, ja, het is allemaal vernietigd, wat er ook was gebeurd. Want dan heeft ook de Verenigde Staten geen reden om nog vervolgacties te gaan doen. Maar ik vrees dat ze de belangrijkste spullen, dat verrijkte uranium dat ze al hebben, dat ze dat al lang weg hebben gehaald. Er zijn foto's zichtbaar als satellietfoto's door de Israëli's gemaakt, waarbij je enorme rijen vrachtwagens ziet die net daarvoor al zijn geweest. Open vrachtwagens, maar ook twee gespecialiseerde vrachtwagens die dat spul al lang weg hebben kunnen hebben gebracht. En die vrachtwagens zijn nu natuurlijk zoek. En misschien is dat wel de reden dat ze er zoveel haast achter hebben gezet. Zo van, oh, we moeten niet helemaal te laat zijn. Want het feit waar Trump mee zat, verwacht ik, is het feit dat de carrier groups helemaal verkeerd gelegen waren. Er was er eentje bij Indonesië, de rest zat verder weg. Die eerste die bij Indonesië lag, die was net aangekomen en direct daarna zijn de bommenwerpers opgestegen. Daar zat weinig tijd tussen. Dus ik denk dat de haast waarmee ze dit hebben gedaan eigenlijk is gekomen door het feit dat Iran met die vrachtwagens de spullen al weg heeft gehaald. En dan is de vraag, hebben ze alles weggehaald? Hebben ze een beetje weggehaald? Ja, dat zullen we niet weten. En dat zal ook de Verenigde Staten niet weten. En Trump riep al direct, oh, het is een groot succes. Ja, dat is fijn dat hij dat roept, maar daar hebben we dus niks aan. Het feit waar we nu mee zitten is dus inderdaad, wat is het gevolg? Is dat verrijkte uranium nog in Iran? Ja, je kan er in ieder geval een vuile bom mee maken. Maar ook vervolgvraag is, wat gaat Iran nu doen? Want ja, aan de ene kant hebben ze een grote mond van, we gaan nu overal acties terug doen. Maar Iran kan zoveel niet als je kijkt naar een echte oorlog. Het is geen grondoorlog, dus dat is even al vervelend. Het aantal raketten dat Iran afschiet, er zijn er wel aangekomen in Israël, maar is veel lager als dat ze hadden gedacht, omdat er heel veel raketten al vernietigd zijn op de grond door de Israëli's. Israëli's hebben het luchtoverwicht. Dus Iran kan maar weinig. Ja, dan is het enige wat ze mogelijk nog wel kunnen doen, is de straat van Hormuz afsluiten. En ja, dat is toch wel een angstbeeld wat heel veel mensen hebben. Ja,
Nou ja, zoals je zegt, ik geloof eerlijk ook niet zo dat ze daar met, nog een keer met raketten heen en weer naar Israël. Ik bedoel, de impact is klein. Je verstookt je eigen raketten, weet je wel, daar, waardoor je dus op langere termijn natuurlijk ook weer een stukje van je dreiging laat wegvallen. En ik denk veel eerder aan Amerikaanse burgers en Amerikaanse militairen, omdat dat, denk ik, de Amerikanen dan weer verder onder druk zet Trump weer onder druk om toch die onderhandelingstafels. En uiteindelijk denk ik dat Israël natuurlijk geen carte blanche kan blijven krijgen de komende weken om daar maar door te gaan. En zodra Iran in gesprek gaat, eigenlijk kan Israël dan ook niet doorgaan. Dus ja, wil je dat stoppen, dan zal Amerika dat tegen Israël moeten zeggen. Jullie moeten gewoon op de grond stoppen. En dan moet je de druk bij Amerika zetten en volgens mij niet bij Israël. Ja, nou goed, de vraag is natuurlijk hoe genegen is Iran nog om te praten? Aan de andere kant, hoeveel kans hebben ze nog dat ze hier iets kunnen winnen? De straat van Hormuz afsluiten is een risico voor Iran, want dan gaan ook Saudi-Arabië, de Verenigde Arabische Emiraten en Kuwait gaan stijgen. Want ja, dan is hun inkomstenbron ook geraakt. Dat is misschien ook niet slim om die echt tegen je te gaan krijgen. Ehm, maar een van de andere dingen, en daar heb ik net een video over online gezet, is het feit, Iran is direct naar Rusland gegaan, want dat zijn partners, die zouden elkaar helpen. En voor Rusland is dit een ideale situatie. Want door deze spanningen gaat de olieprijs omhoog. En dat is voor Rusland ongelooflijk belangrijk. Want als ze ergens gebrek aan hebben, is het geld. Als die olieprijs omhoog gaat, krijgen ze meer geld voor de enorme hoeveelheden olie die ze uitvoeren. En dat kan dan Poetin langer in het zadel houden. Dus Poetin zal, als hij Iran adviseert, zal zeggen: blijf dit vooral lekker stoken. Zodat ze die olieprijs lang vol kunnen houden, hoog kunnen houden. Dat is niet in het voordeel van Iran, want dan blijft Iran toch geraakt worden. En ja, kan zich verder niet meer ontwikkelen. Dus het feit dat Iran en Rusland partners zijn en Iran dus aan Rusland vraagt: kan je me helpen? Nou, de vraag is: wat helpt Poetin dan aan Iran? Want ja, zijn belang is totaal tegenovergesteld aan het Iraanse belang. En daar ben ik toch wel een beetje bang voor. Ik heb ook eerder al aangegeven, Iran, daar kan de Verenigde Staten de vrije hand krijgen van Rusland. Oekraïne, daar kan Rusland de vrije hand krijgen van de Verenigde Staten. In hoeverre zou dat niet meespelen in de hoofden van Trump en Poetin? Daar ben ik een beetje bang voor. Ja, het probleem is eigenlijk dat alles aan alles nu verweven zit. Hè? Dus dat je probeert de logica te zoeken. Eerlijk gezegd denk ik dat Iran, gezien hun verleden, weinig met logica te maken heeft. Wat ik wel gezien heb, is dat ze de laatste half jaar al hebben vertraagd en maar vertraagd met die akkoorden. En dat er al in april in de vakbladen te lezen was dat eigenlijk Iran pas wilde praten over het atoomakkoord met Europa erbij. Dat zou pas augustus zijn. Dus ondanks alle beloftes die ze zouden doen, nou ja, dat betekent dat ja, aan de ene kant heeft Iran het ook wel een beetje aan zichzelf te wijten dat ze alles maar steeds vertragen. Dat Trump zo ongeduldig is. Ja, je kent Trump zijn beperkingen. Ja, op een gegeven moment als hij dan moet kiezen, dan kiest hij wel. En dan later dan kijkt hij wel wat de gevolgen zijn. Hoe het dan met relatie zit met Rusland, ja, dat is natuurlijk lastig. Ik hoop eerlijk gezegd dat er geen koelhandel op de achtergrond wordt gedaan. Want dat zou echt inderdaad heel erg zijn. Net zoals het erg zou zijn als zou blijken dat Israël met verkeerde informatie Iran is aangevallen door de VS. We hebben ook met Irak-oorlog gezien. Hè? Dus laten we niet doen alsof dat niet gebeurt. Uh, Aan de andere kant, wat je nu wel hoort en wat ik ook lees, is eigenlijk dat alle landen bijna op de wereld heel blij zijn dat Amerika en Israël even dit hebben gedaan. Hè? Want die dreiging van Iran met de atoommacht, met zo'n ja, toch wel radicale regering, is geen feest. Dus dat is nu wel uitgesproken, maar iedereen is nu wel van mening dat snel naar de onderhandelingstafel en escalatie moet worden voorkomen. En we vergeten inderdaad helemaal hoe het nu loopt. Rusland zal blij zijn met al die aandacht die nu even weggaat en die kunnen hun eigen plannen trekken. Ja, het bevestigt nog maar eens, Tom, dat we gewoon zelf voor onze broek moeten ophouden hier in Europa. En we hebben nu de top in Den Haag. Ik begrijp dat daar in ieder geval het akkoord van de 5% is en met een geitenpaadje van Rutte weer in ieder geval Spanje aan boord is. Dus in principe, ja, ik denk we zullen ermee moeten leven. Oekraïne zal ook moeten leven dat de grenzen wat anders gaan worden.
En wij moeten ermee gaan leven dat we een groot gedeelte van ons overheidsbudget richting defensie moeten gaan sturen de komende jaren. En Je had met één punt had je wel echt iets geraakt. De geheime dienst van de Verenigde Staten was van mening dat Iran nog jaren verwijderd was van een kernbom, terwijl Israël zei het is een kwestie van weken. Maar dat zegt Israël al jaren. Dus de kans dat dit zo'n Irak-verhaal is, hè, van ze hebben al wapens of mass destruction, die kans is zeer wel aanwezig, maar blijft het feit dat Iran wel op weg was naar. Of het nou 2 weken was of 3 jaar, dat is eventjes in het midden. Ik denk dat de wereld er beter mee is dat Iran geen atoomwapens heeft. Aan de andere kant kan ik me ook indenken, vanuit Iran gezien, dat die zeggen van ja, maar wij zijn veiliger als wij wel een kernwapen hebben. Want dan zijn we tenminste af van dit soort zaken, waarbij een land als Israël of een land als Verenigde Staten zich maar zo gaat bemoeien met waar wij mee bezig zijn. Ja, je bent een zelfstandig land. Alleen, ja, van ons uit gezien, vinden wij dat Iran daar niet mee vertrouwd kan worden. Maar ik kan me indenken dat Iran zegt, ja, maar wij zijn daar ja, wel mee te vertrouwen. Maar goed, precies. En dat is net, kijk waar het om. Ja, zo. Allereerst is natuurlijk. Ja, goed. Je hebt wel gradaties daarin. Zeg maar, eerst heb je afgesproken onder het atoomakkoord dat je geen uranium zal verrijken boven een bepaald percentage. Trump is er zelf uitgestapt, dus mag Iran doen en laten wat hij wil. Punt. Hè? En eigenlijk mag je een land niet aanvallen omdat ze met iets bezig zijn wat jij niet leuk vindt. Dat hebben we ook met Noord-Korea gedaan. Er zijn andere atomen. Hè? We kunnen niet zeggen, ja, wij hebben nu eenmaal de sterkste wapens en verbieden we iedereen die andere wapens hebben. Trouwens, Saoedi-Arabië wil ook zo'n wapen. En die hebben al een plan overeengekomen om een kerncentrale te gaan bouwen in Saoedi-Arabië. Nou goed, en waarom horen we daar niks en zijn we dan opeens wat minder kritisch? Hè? Dus die kunnen net zo goed verrijken. Dus zulke goede vrienden zijn het ook niet. Hè? Die zijn verdeeld tot elkaar omdat de ene dollars in olie heeft en de ander moet militair beschermd worden. Maar verder hebben ze best wel een hekel aan elkaar. Dus ja, zoals je zegt, het gaat er nu wel een beetje op aankomen. Iran is inderdaad, wat mij betreft, niet op echte juridische, goed verdedigbare gronden aangevallen. En Iran, daarom zei ik het ook, zal echt, ik denk echt tot op het bot beledigd zijn. En wat jij ook al zei, die rit naar de onderhandelingstafel zie ik niet als ze hebben geen optie, maar dus puur in hun strategie om gewoon schade op te meten, overleggen hoe nu verder. En uiteindelijk is er best wel een grote kans dat we gewoon weer teruggaan naar de oude situatie. Waarbij we niet precies weten wat Iran doet. We weten alleen maar dat ze een paar jaar achterstand hebben opgelopen. Ja, en dan is de vraag of dit de goede keuze was. En dat zal moeten blijken dan, en waarschijnlijk krijgen we die informatie gewoon niet, hoe ver Iran verwijderd was van die atoombom. Maar ik denk dat die dreiging die er dan is, een grote kans is dat we daar gewoon de toekomst ook mee in moeten. En dat die dreiging niet opgelost is. ja, zolang het regime daar blijft zitten, zeker. Wat mij wel opviel, wij hebben behoorlijk gesteigerd in het Westen toen Rusland dreigde de kerncentrale in Zaporizhia ja, te of bombarderen of dat die warm zou lopen zodat de straling vrij kwam. Oh, dat was wel heel erg en nou, dat heeft heel wat protesten opgeleverd hier. Ja. Nu zie je dat er daadwerkelijk en bewust een atoomprogramma is aangevallen in Iran. En waar zijn nu die protesten over het feit dat er straling vrij kan komen? Ik vind het wel een beetje boterhamhoofd op ieders hoofd. Dat we aan de ene kant Rusland wel zeggen, foei, dat mag niet. Maar nu de Verenigde Staten zoiets doet. Ja, ach ja, het is misschien maar goed dat ze het doen. Ja, ik vind het eigenlijk te gek voor woorden. Ik begrijp ook wel dat er heel veel onrust is dat Iran zo ver was richting een kernprogramma. Dus dat vat ik wel. Maar ik heb daar wel wat moeite mee dat we aan de ene kant Rusland heel streng toespreken. En aan de andere kant nu bij Amerika zeggen van wow, dat had Iran wel aan zichzelf te danken. Ik vind dat echt wel lastig. Maar goed, dat is natuurlijk de wereldpolitiek. Wij hebben te maken zometeen met hogere olieprijzen. Dat is daar waar wij mee zitten. En dat gaat natuurlijk ook weer een economische impact hebben in het Westen. Ja. En de Europese en met name Duitse economie, die zit er niet op te wachten dat die energieprijzen weer flink gaan stijgen. Dus wat dat betreft zou het wel belangrijk zijn dat dit niet uit de hand loopt. Dat hier geen escalatie verder plaatsvindt. Ja, en dat is dus de vraag waar wij geen antwoord op kunnen geven op dit moment. Wat gaat er nu gebeuren? Gaat dit verder escaleren? Of
ja, is het met een sisser dat het afloopt en gaan ze toch onderhandelen? En is het over en uit met het elkaar geweld aandoen? En als Iran verder gaat, dan zal het op zachte doelen zijn. Dus steden, toeristen, dat soort zaken. En daarom heeft de Verenigde Staten nu de Amerikanen in het buitenland gewaarschuwd voor het feit van ja, let beter op. Want ja, er kan maar zo ergens een aanslag plaatsvinden op zachte doelen. Want dat is eigenlijk bijna het enige wat Iran op dit moment nog kan doen. Ja, nou ja, je ziet ook aan de uitslag op de olieprijs, die is nauwelijks van de grond gekomen. Hè. Als we het zouden weten, dan zou er of een dikke plus zitten of een dikke min. Dus ik denk dat de grote marktpartijen gewoon even wachten tot de rook is opgetrokken. En dan rustig weer posities innemen. Dus wat dat betreft denk ik dat het muntje twee kanten op kan vallen. En iedereen zit eigenlijk gewoon te wachten op de reactie van Iran. Hè, want de VS die heeft zich nu afzijdig gehouden. Israël bombardeert nog wat raketinstallaties in Iran. En voor de rest is het gewoon eventjes afwachten. En dan hopelijk, wat jij zegt, escaleert het niet verder. Maar ik ben er niet gerust op als ik kijk naar de emotionaliteit die vaak gepaard gaat. En ook wel eigenlijk de tussen aanhalingstekens onterechte aanvallen door continu op Iran. Een land wat al natuurlijk echt aan de bedelstaf zit. En haar bevolking al zo getergd is. En nu weer getergd is en vernederd wordt. Dus ja, ik heb er een hard hoofd in. Ik hoop dat je gelijk hebt dat we de volgende video wat optimistischer kunnen maken. Maar het feit dat de olieprijs niet hard stijgt of dat soort zaken, dat is wel gewoon iets omdat we het niet weten, maar niet omdat we denken van nou, dit was het en het is voorbij. Ja. Met dat gaan we gewoon deze video stoppen. Hey, dankjewel deze week weer dat je erbij was en voor jouw inzichten. En we gaan volgende week kijken of we optimistischer beeld kunnen gaan geven. Oké, fijne dag verder allemaal. Hey, bedankt, houdoe. Hoi, hoi Tom.